Maar we moeten natuurlijk wel een merel vinden nog vandaag. Dat gaat echt wel lukken, toch? Ja, het is een van de meest talrijke broedvogels van Nederland. We gaan niet lunchen voordat we hem hebben. Nee, dat moet wel gebeuren. Kijk, dat is natuurlijk op zich wel een merelparadijsje. Hè? Je hebt natuurlijk water hier, je hebt gazon waar ze wormen kunnen zoeken, je hebt fruitbomen. Je hebt daar heggetjes. Ja, en dat soort heggetjes, daar broeden ze ook graag. Het is nu natuurlijk geen broedseizoen. En op een gegeven moment, ja, dan vallen al die nesten uit elkaar en dan verdwijnen ze. Maar soms kun je nog wel een nestje vinden van het afgelopen jaar. Ja, en die zitten dan echt hier zo... Hier, als je die echt wat opzij doet, zit ze hartstikke dicht. Oh, nou. Hier zit er één. Zie je, dit is een oud merelnest. Het zijn natuurlijk echt stadsvogels. Dus ja, die pakken gewoon mee wat ze kunnen vinden. Die ze in het nest verwerken. Als je het goed doet, moet je het wel weer netjes even zo terug doen. Nou, daar zit er een. Daarachter bij het hek. Ja, een mannetje. Inmiddels eten heel veel. Het zijn echt wel alleseters. Ze eten graag wormen en insecten. Er zit er nog een in die struik daar. Bessen ook. Het is een rijk repertoire aan bessen en fruit. Maar we hebben ook wel gezien dat merels bijvoorbeeld een salamander te pakken hadden. Of een visje zelfs. Dus ze hebben echt best wel een breed dieet. En dat maakt natuurlijk ook dat ze ook wel goed uit de voeten kunnen hier in de stad. Er is gewoon heel veel verschillend soort voedsel beschikbaar. Dat is een vrouwtje. Ja. Het is eigenlijk wel onvoorstelbaar wat erin gaat, hè? Nou, hè, het is een vreedzak. Want Maar ik volg heb je hem ook dat die best Ja. Ja, leuk hè? Nou, ik volg er nou eventjes een tijdje. En inderdaad, 3 hupsjes, blaadje omgooien, worm eruit peuteren. Ja. Naar binnen. 2 hupjes verder, blaadje omgooien. Maar dat gaat achter elkaar door, joh. Dat is niet te geloven. Ja. Merels doen het op zich goed in de stad, maar toch nemen de aantallen ieder jaar af. Waar gaat het nou eigenlijk mis? Nou, je hebt hier echt een hele scherpe overgang tussen wel fijn voor de merel en dan de poort door minder fijn voor de merel. Oké, dus die poort hoeven we niet door, hè? Nou, ik kan toch wel even wat laten zien daar. Is dat waar het misgaat met de merel, de nestgelegenheid? Ja, onder andere, dat denken we wel. Maar het is moeilijk te zeggen. Het is al niet vaak één oorzaak natuurlijk waardoor zo'n soort achteruit gaat. Nee. Het is vaak een combinatie van factoren. Maar ja, het kan in de stad, ja, het kan inderdaad verlies van nestgelegenheid zijn. Het kan ook zijn dat het voedsel wat minder beschikbaar komt. Het kan zijn dat de predatie toeneemt. Ja, maar daar proberen we dus ook achter te komen door een heleboel verschillende dingen te onderzoeken en te kijken of we dan verbanden kunnen vinden. Bijvoorbeeld tussen meer versteding in de stad en minder merels. Ja. Een aantal jaar geleden gingen de merels nog harder achteruit. Dit kwam door het Usutu-virus. Dat komt uit Afrika en wordt verspreid door muggen. En dat was echt wel een heftige uitbraak. Die heeft zo'n 3 jaar geduurd. En is zo van Zuidoost-Nederland naar Noordwest-Nederland getrokken in die 3 jaar. En heeft bijna een derde van de merels het leven gekost. En ook de droogte van de afgelopen jaren speelt de merel parten. Merels eten natuurlijk eenmaal graag regenwormen en die gaan met droog weer gewoon heel diep in de grond. Dus dan valt er weinig te halen. Ja, en ik zag het dit jaar ook, dan zijn ook gewoon heel veel bessen die zijn al verdroogd zo'n beetje voordat ze rijp zijn. Dus dan is dat soort voedsel valt dan ook weg. Dus er kunnen een heleboel verschillende oorzaken zijn waar die merels last van hebben.